vragen. Kaki? Ik ben vreselijk zenuwachtig. Ik wilde jullie ook vragen om niet tussendoor te klappen. Daar word ik ook iets veel nerveuzer van. En ik heb een bad hair day. Dat komt door de kapsel. Die krijgen we dan. Spoken. Spoken uit het verleden worden geen trauma's in het heden. Niet als ze zodanig worden afgemaakt. Dan zullen ze niet worden aangeraakt. Daar kan ik zelf wel voor zorgen. Het verleden, het heden en morgen. Ik heb wel genoeg meegemaakt. De teleurgang wordt nu gestaakt. Van depressie tot manie tot pillen. En ik heb wat lopen gillen. Opnames en therapieën. Vallen en kapotte knieën. Er was altijd veel mot. Maar mij krijgen ze niet kapot. Hete thee over me heen. Naar mijn hoofd gegooid een steen. Nee, ik weet niet wat oorlog is. Maar bij mij liep ook het een en ander mis. Mensen gehaat en mensen lief gehad. Een koude douche en een warm bad. Zoveel mensen om me heen overleden. En ik ga in gedachten veel terug naar het verleden. Nu moet ik in het hier en nu verblijven. En niet meer regelmatig verstijven. Wat de toekomst ook zal zijn, ik zal dealen met de pijn. En denken met het ochtendgloren, de toekomst is nog niet verloren. Gelukkig heb ik veel zelfspot. Nee, mij krijgen ze niet kapot. Ik kan lachen, ik kan huilen, maar ik wil met niemand ruilen. Ik blijf naar mezelf gezien, mijn eigen gekke, lieve dien. Dat was de eerste, dan de tweede. Jij. Enige weken geleden, ik had er jaren terug al om gebeden, zag ik jou weer. Maar mijn hart ging nu niet meer tekeer. Je was erg ziek en moe. Ik ging die middag naar je toe. Je was blij dat ik er was. Je leek zelfs erg in je sas. Na een uur ben ik weer weggegaan. Mijn hoop op contact met jou was al lang van de baan. Ik heb je nog 1 keer gebeld. Je was nog steeds door ziekte geveld. Daarna heb ik goed nagedacht. Overdag, maar ook midden in de nacht. Wat wilde ik nog van jou? Geen contact, ook geen trouw. En zeker niet trouwen of opnieuw van je houden. We hadden elkaar genoeg pijn gedaan. Het contact is nu echt van de baan. We zijn erg teleurgesteld in onze relatie. We willen niet nog eens een confrontatie. Ik denk dat het goed is om ieder onze eigen weg te gaan. En zelfs vriendschap is voor mij van de baan. Hopelijk zul jij hier hetzelfde in staan. Dan heb ik er nog een. Dat heet naïef. Ik moet even aanhalen. Ik ging wel altijd. Naïef. Wat was ik toch naïef. Zo jong en zo lief. Zo groen nog als gras. In de klauwen van een leeuw die jij was. Wat was ik toch naïef. Ik vond jou zo lief. Maar jij bleek niet te vertrouwen. Ik kon absoluut niet op je bouwen. Wat was ik toch naïef. Maar jij werd agressief. Toen het gebeurd was, liet jij me alleen. En ging zo gauw mogelijk heen. Wat was ik toch naïef. Nu niet zo jong meer. Nu niet zo lief. Ik beschouw je als spook uit het verleden. En niet meer als trauma in het heden. Dank u wel.